Ik ga vanavond om 11:15 ga ik ook richting Barcelona samen met Gio. Gast, je kan zeggen we hebben het gehaald. We hebben het helemaal nog niet gehaald. We hebben het nog niet gehaald. We moeten nog gaan. Spijt niet in mijn oor. Niet in mijn oor, spijt. Oh. Echt lekker gegeven. Echt, maar dan gaan we rechts roepen. Dames en heren, jongens en meisjes, leuk jullie te kijken naar een nieuwe video. En eventjes van een heel gek begin. Namelijk, ik had voor deze video al een begin opgenomen. Die heb ik per ongeluk verwijderd. Dus ik heb nu opeens een kort kapsel, maar in de hele video heb ik lang kapsel. Maar maakt niet uit, maar wij zijn naar Barcelona geweest en ik heb Ruben verrast. Maar goed, in de volgende beelden zie je wat ik die dag heb gedaan, dus daar komen ze. Ik heb echt gewoon mijn zwerver outfitje aan. Maar we zijn bij Schiphol en Ruben, je gaat er vandoor. Dag jongen. Vriend, veel plezier. Ben goed op het huis. En ik zie je snel, hoop ik. Dag Ruben. Dag. Pas op dat je die wordt aangereden, het zou een beetje stom zijn als je op vakantie gaat. Ja, stom hè. Nee, doe je. Later Ruud. Even iets leuks. Ik ga vanavond om 11:15 ga ik ook richting Barcelona samen met Gio. Ruben weet het niet. Ruben weet helemaal niet dat ik ga. Maar een vriend van Ruben die woont in Barcelona, die studeert daar. Ole heet hij. Hij is volgens mij ooit wel eens een keer in de vlog geweest. Maar Ruben gaat dus nu weg en ik ga... Straks om 9:15 s'avonds ga ik er ook heen. En dan gaan we vanavond uit in Barcelona. En ga ik Ruben verrassen daar. Maar hij weet van niks. Dus daarom had ik net een beetje dat ik zei van, wil ik dit en zo. Omdat hij natuurlijk, hij mag niet weten dat ik daar ook heen kom. Maar ik ga vanavond richting Barcelona om Ruben te stalken. En ik ben hartstikke benieuwd hoe hij gaat reageren. Maar goed, eerst nog de dag doorkomen. Ho, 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 ho. Maar ik wil zeggen, eerst nog eventjes de dag doorkomen tot aan 9:15. Want dan pas gaan we vliegen. Wil je wat zeggen? Nou Wil, we hebben hem afgezet. Maar hij, weet niet dat ik kom. Nee, maar ik twijfel of hij echt een idee heeft. Ja, Niek, we waren gisteren uit eten. En Niek die zegt opeens heel dom. Hè, ging jij ook niet met Gio naar Barcelona? Hoorde je dat? Ja, ja. Maar op zich boeit het niet, want dat zou je ook gaan, toch? Ja, oké, okay, maar Niek die ja, okay. Zei het op zo'n manier dat het oh ja, maar je hebt natuurlijk ook gezegd dat Gio vanaf komt. Ja, snap je? Dus... Maar ik weet niet. Ik weet niet of hij het door heeft. Ik denk dat hij wel een idee heeft. Denk je? Hoezo denk je dat? Hoezo denk je dat? Nou, gewoon Ruben is altijd wel een beetje van... Oh, ik wist het, ik wist het. Ja, nu denk ik. Ik denk dat hij het nu niet weet. Ik heb echt het gevoel dat hij het gewoon niet door heeft. Maar goed, we gaan het zien. Ja. Ik wilde eigenlijk even mijn spullen gaan pakken voor vanavond. En we vliegen trouwens om 7:00. Ik zei 9:00, maar het is 7:00. Alleen bedenk ik me nu dat ik gisteren heel slim dacht van... Oké, dan ga ik even een wasje draaien, want dan heb ik genoeg spullen. Ik heb geen wasje gedraaid. Dus ik heb echt serieus dit zijn mijn enige shirts die ik heb. Ook al ga ik maar een weekendje. Ik heb wel even een paar spulletjes nodig. En ik ben erachter gekomen dat ik geen tas heb. Dus die is ooit gestolen, waar mijn MacBook toen ook in zat. Maar dat was ook mijn rugzak. Ik heb geen rolkoffer, ik heb niks. Ik ben zo goed voorbereid. En ik moet nog editen ook. Dus ik kom een beetje in tijdsnood, denk ik. Maar ja, gelukkig zijn jullie dat niet van mij gewend dat ik in tijdsnood kom. En meestal kom ik ook altijd op tijd met alles en doe ik alles vooraf, zodat ik nooit gezeik heb achteraf. Ik ga maar eens een beetje iets uitzoeken. Misschien dat er hier nog iets tussen zit. Want kijk, dit is ook nog een kast met allemaal t-shirts, allemaal witte spulletjes. Dus moet wel goed komen. Ik ga even mijn spullen pakken. Je bent wel lekker met improviseren altijd, vind ik. Ja, serieus. Waarom? Ja, het komt er gewoon lekker soepel uit altijd. Maar ik heb nog, ik heb echt, ik zei dat nog niet. Nee, meer van, als dat, zeg maar ja, jij verspreekt je nooit, zo heb ik het idee. Maar ook, ik wilde eigenlijk zeggen, yo mensen, Sam zit hier op de bank en hij begint gelijk. Ik was het aan het zeggen eigenlijk, ik wist niet dat je nog... Ja, maar als er iemand zich vaak verspreekt... Ja, als er iemand is die echt een spraakgebrek heeft, dan ben ik het wel. Net zoals net. Hij haalt alles twee keer. Ja, oké, maar dat kan ik wel. Van die echt georganiseerde tekstjes, dat kan ik goed, maar de andere dingen niet. Dan gaat hij... Ja. Maar Sam, leuk dat je er bent. Leuk dat je er bent. High five. Ga ook gewoon mee naar Barça. Boek nu vliegticket dan. Hoe lang blijven jullie? Tot maandag. Even kijken. Kans 1 op 20. Oh, dat ik boek het gewoon. Dat zou gezellig zijn. Nog meer mensen, nog meer vreugde, nog meer lol. Ja, dames en heren, jongens en meisjes. Het is inmiddels al bijna 5:00. En Gio die belde net dat hij te laat is. Dus hij is pas om 6:30 op Schiphol. En we moeten een uur later, dus om 6:30 moeten we al gaan boarden. 6:50 zelfs. Maar goed, wij gaan zo naar Schiphol. Willem die gaat mij naar Schiphol brengen. En dan gaan we gewoon naar Barcelona vliegen. Het is volgens mij
2,5 uur? Ja, volgens mij is het 2,5 uur is het vliegen. En dan komen we aan. En dan ga ik eventjes contact houden met Ole. Dat is die vriend van Ruben die in Barcelona zomaar studeert en woont. En als het goed is, zijn ze dan ergens aan het eten of zo. En dan gaan wij er gewoon heen. En dan ga ik hem verrassen. Ik moet nog eventjes nadenken op welke manier ik het ga doen. Maar ik heb er zin in. En ik heb zo fucking veel zin om gewoon lekker straks in het vliegtuig te stappen. Want voor mijn gevoel ben ik heel lang niet weg geweest meer. Maar ik had sowieso gewoon heel veel zin om een keer weer op vakantie te gaan. En we gaan dus nu lekker een weekendje weg. En hartstikke gezellig ook dat ik samen met Gio ga. We slapen ook samen in een hotelkamer. Dus dat wordt hartstikke gezellig. En vanavond hebben we ook al gelijk tickets voor een feest. Dus we gaan ook gelijk weer uit. Dus het wordt nog een hele leuke video. Maar het is heel erg gek. Want normaal gesproken ben ik de hele dag aan het vloggen. En nu begin ik eigenlijk een beetje pas rond 5 uur. Omdat ik mijn video aan het uploaden ben. En had geëdit en dat gedoe en zo. Maar goed, we gaan zo naar Schiphol. Mijn tas is gevuld. En het is tijd om naar Schiphol te gaan. En dan richting Barcelona. Ik ben heel erg benieuwd of Gio op tijd gaat komen en of je het allemaal gaat vinden. Volgens mij moeten we bij departure 3 zijn, volgens mij. Maar goed, we gaan het zien. Maar zoals altijd bij mij en Gio en bij iedereen, bij Nico, altijd chaos. Maar het komt meestal altijd wel goed. Dus we stappen de auto in en we gaan naar Schiphol. Uh-oh. We komen niet in de file te staan, toch? Nee. Ik regel dat voor jou. Wat ga je dan doen? Wat ga je regelen? Ja, ik regel dat voor jou. Jij hebt mensen toch? Ja, ik heb mensen. Oké, dat is top. Ik wil niet te laat komen, dat zou een beetje vervelend zijn. Nou, Gio komt er ook toe. Ja, maar dat is niet raar, zeg maar. Kijk, zeg maar, als je wilt dat Gio op tijd komt, stel Gio die moet om 7 uur ergens zijn, moet je zeggen van joh, laten we 6:30 afspreken en dan komt hij om 7 uur. Ja, dat is perfect. Ja. Maar niet op jou ook een beetje, maar iets lichter. Iets lichter vorm, ja. Iets lichter vorm. Nou jongens, 9 uur 's ochtends stonden we hier ook. En we staan er weer. En we gaan lekker naar binnen. Ik ben benieuwd of Gio het allemaal haalt en redt. Ik weet niet waar hij is. Ik ga hem zo even bellen. Ik bel net Gio. Staat hij weer in de file. Dus hij komt nu pas om 15:15 aan. Dus dat betekent dat wij dan ongeveer nog maar iets van... wat is het? 40 minuten hebben om door de security te gaan. En het vliegtuig in te stappen. Want we boarden om 6:50. Dus het is allemaal op het randje. Maar ik denk wel dat we het alsnog gewoon gaan halen. Jongens, kijk. Hier is Gio nu. Hij rijdt nu ongeveer bij mijn huis en hier is Schiphol. Dat is nog helemaal zo. En dan daar Schiphol in. Oh. Ik denk echt dat we serieus straks nog maar 20 minuten hebben om door de security te gaan en om te boarden. Je moet mij en Gio ook niet samen op vakantie laten gaan. Allebei chaotisch. 20 minuten later. Hij is er bijna hoor jongens. Hij loopt als het goed is nu hier bij Schiphol. Oh. Gast, je kan zeggen we hebben het gehaald, we hebben het helemaal nog niet gehaald. We hebben het nog niet gehaald. We moeten nog gaan. Maar we hebben geen tijd om te filmen eigenlijk. Oh. We vertrekken over een uur al, hè? Nee, niet één, Pik. Een half uur moeten we boarden. Dan gaan ze dus al vliegtuig in. Pik, we moeten echt opschieten. Oh. Ik mag. Oh maat, ik zei het nog. Ja, maar die staat het wel snel. Ja, daarom. Oh jongens, hopelijk gaan we het halen. Komt vast wel goed. Oké okay, jongens, nog 10 minuten tot we moeten borden. Maar Gio die werd tegengehouden bij de douane. Altijd. Je moet er niet van die rare spullen meenemen. Moet je gewoon niet doen. Ja, oké, okay, je moet opschieten. B15 jongens. We hebben het gehaald. Maar jongens, we hadden zo'n stress. Tijdsnood en zo. Ja, wij zijn er niet op. Echt wel. Lul. Maar jongens, we hebben even een biertje genomen. Even de stress eraf. 35 liter. Op de vakantie. Ik dacht 35 liter, dat zou wel 35 centiliter. Ja, op de vakantie jongens, let's go. Lekker, ik ben echt zo benieuwd hoe Ruben gaat reageren. En hoe we het ook nog gaan doen. Ik heb geen idee, ik heb wel contact. Ja, ik weet niet eens wat ik ga doen eigenlijk. Binnen. Yo, Finn. Yo. Yo. Oh, ben je hier ook? Oh, nice. Nee, het wordt wel. Ja, kijk, ik heb wel contact met zijn vrienden en ik heb zijn live locatie, dus het moet goed komen. Daar gaan we jongens. We gaan het vliegtuig in. Daar gaan we. We zitten erin. We hebben het gehaald. Zit je erin? Ik zit erin. Door jou hebben we bijna de vlucht gemist, hè, neef? Nee, door de file. Door de mensen die... Die ook met de auto waren. Ja. Leuk. What the fuck? Iemand zit mij te airdrop. Waar staat er niet? Staat er niet bij de tweet? Hij heeft me van Peer. Wie is Peer? Zal ik zijn naam roepen? Is er een Peer in de zaal? Peer? Ja, daarachter. Ik zie iemand kijken, Of niet zo? Peer?
Nee. Kijk jongens, Ruben heeft sowieso niks door, want ik heb wifi in het vliegtuig, dus ik ben nu met hem aan het appen, dus hij heeft... Hij denkt waarschijnlijk echt niet van, oh, nou, die is, zit waarschijnlijk nu in het vliegtuig of zo. Die denkt, ik zit lekker thuis, omdat ik natuurlijk internet heb. Maar hij weet nog steeds van niks, als het goed is. Goeie. Ik ben nog steeds aan het appen met Ruben. En Ruben die zegt net tegen mij, ga je nog wat doen vanavond? Dus ik heb gezegd, moi, misschien komt Gio naar ons en Nick gewoon een beetje zuipen. Ah, gezellig. Toen vroeg ik, ga jij nog iets bijzonders leuks doen vanavond? En toen was je internet op. En toen was mijn internet op. Maar ik weet natuurlijk dat Ruben gaat vanavond uit. En wij gaan er ook heen, want we hebben allebei al een kaartje gegeven via Ole. Dus het wordt nog een leuke avond. Oh, ik dacht een kapot. Nee, ik dacht dat ik zo'n schoon naar die vrouw. We zijn erbij. Zijn lekker groot apparaat onder de stoel. Oh, ja, ik wist dat je dat ging doen. We zijn geland. Ja, we hebben dus een tussenstop moeten maken in Dubai. We hebben een tussenstop gemaakt in Dubai. Bij Vincent's ex in San Diego. Nee, Vincent's ex. Nee, ik liet gewoon mijn camera op de stoel liggen. Echt? Die vrouw zegt je camera. Ik dacht, oh ja, kut. Idioot. Ja. Is ook echt iets voor jou. Te laat komen, camera laten liggen en dan ben je ook nog eens vlogger. We zijn er jongens, op de airport van Barcelona. En we gaan nu een taxi pakken richting het hotel. Dan ga ik even daar snel onze spullen droppen. Even misschien een beetje opfrissen, want het was echt heel erg... Ja, het was echt ziek warm in het vliegtuig. En dan gaan we dan richting Ole en Ruben en Koen. Als het goed is, zijn die ergens bij een restaurantje, zijn zij aan het eten. Koen en Ruben weten van niks. Dus dat wordt leuk. We zijn aangekomen bij het hotel. En wat is het leuk zeg? Nou, ik vind het geen Kom, we gaan gewoon weer naar huis. Taxi. Pakken we de volgende taxi weer gewoon naar huis. Kijk jongens, we zijn gewoon in Bali joh. Wat een leuke waterval. Dan gaan we jongens, we zitten op de achterste verdieping. Kom binnen, kom binnen. Oh, jeetje jongens. Oh, oh, wat leuk. Oh. Gaan we hier samen slapen? Oh, wat lekker. Wat gezellig. Weet je wat ik eigenlijk wilde doen? Ik wilde aan het hotel vragen, van, kunnen jullie een kaartje op bed leggen met een flesje rosé en dan met happy one year anniversary en dat wij een jaar relatie zouden hebben? Heb je dat serieus gevraagd? Ja, maar, nee, maar ik wilde het vragen, maar ik heb het niet gedaan. Maar dan dacht ik dat... Oh man. Oh. Idioot. Hey, we hebben ook extra betaald voor het uitzicht. Daar ben ik ook heel erg benieuwd. What the fuck? Wow, dit was een mindfuck? Huh? Oh, dat lijkt, ja. Nou, goede reclame voor Huawei. Ja, nice. Vers. Nou jongens, het uitzicht kunnen jullie nog niet heel erg goed zien, omdat het natuurlijk gewoon donker is. Maar goed, wij gaan ons snel eventjes opfrissen. Eventjes rustig aan doen. Ik ga mijn telefoon opladen en dan gaan we richting Ruben. Kijk eens even hoe lekker. We gaan lekker met z'n tweeën samen in bed slapen. Oh, zoveel zin in. Zo fantastisch. Hé, hey, het zijn wel twee losse bedden. Dus als... Ze kunnen nog wel uit elkaar. Wil jij aan deze kant liggen of wil jij aan die kant liggen? Maakt mij eigenlijk niet uit. Als ik tegen jou aan kom liggen, dan lig ik wel liever aan deze kant. Waarom? Dan ben ik de grote lepel. Ah, dat kan andersom ook trouwens. Dan draai je toch gewoon om? Ja, kan ook. Oh, en kijk eens eventjes hier. De badkamer! Zo, we hebben alleen geen bad in die kamer. Heb ik wel zo vandaag waarom een badkamer heet als het geen bad heeft? Waarom noem je dat niet een douchekamer? Ik ben net iets te moe, zeg maar, voor de... Maar ja, lekker toiletje en een soort van halve inloop douche. Wat leuk. Gaaf, joh, hé. Hey. Ja, top. Om te vieren, Gio, ja. Dat we nu officieel een jaar relatie hebben. Op ons. Spuit maar, vissen. Spuit, niet in mijn oor. Niet in mijn oor, spuit. Oh, dat was echt een hele anticlimax. Dit was echt een anticlimax. Maar ja, wij gaan super dik. Hey, proost. Op onze 1 jaar. Ja. Oké, okay, mijn telefoon is al een beetje opgeladen en ik heb contact gehad met Ole. En Ole zegt tegen mij dat ze nog steeds in het restaurant zitten waar ze net ook zaten. En dat is ideaal, want als hij aan tafel zit, dan doen we gewoon net alsof we een ober zijn of we komen gewoon in één keer aanstormen. Maar als hij daar blijft zitten, dan moeten we daar nu heen. Let's go. Let's go, boys. Nee, wij gaan nu naar het restaurant. Volgens mij is het restaurant. Is dat echt wel? Ja, zij zitten nog steeds bij een restaurant, dus we gaan daarheen. En dan gaan we Rubens reactie filmen en kijken hoe die reageert.
Ik heb dus twee paar dezelfde zwarte GC's. Oh my god. Oh nee. Hoe ben je ook zo lol? Nee, maar dat is echt kut. Ik had echt zin in deze zwarte schoenen. Fuck. Fuck. Nou ja, dan, hè, dan doe ik toch even andere aan. Yo, ol. Hey, maat. Waar ben je nu? Ik ben nu nog in het hotel. Oké, kom. Want als, op een gegeven moment is die te vol en dan kunnen we geen mensen. Dus als je nu een beetje opschiet, dan kan je nog naar binnen. Oké, wij komen er nu aan. Top, vriend. Oké, tot zo. Jojo. Jojo, later. Later. Oké, we moeten eens opschieten, want het gesprek lijkt zo gestaged. Huh? Het lijkt zo nep. Maar dat is echt niet, hè? Nee, okay, alleen Ole weet het. Alleen Ole weet het. Ruben en zo weten het echt niet. Oké, maar we moeten nu gaan, want anders is blijkbaar het restaurant al vol of zo. Let's go. Oké, we zitten nu in de taxi onderweg naar het barretje waar Ruben en zo zitten. Ruben zit daar, Koen zit daar en Ole. Ole weet dat ik kom, Koen en Ruben niet. Ah, maar ik begin nu wel een beetje zenuwachtig te worden. Ik ben heel erg benieuwd hoe jullie gaat reageren. Waarom ben je zo aan het acteren? Ik vind het echt... Nee, maar stel nou inderdaad, stel nou, jij zei net in de lift. Stel nou, hij reageert straks echt dat hij dat ja, we hebben het net over. Nou, dat hij zei van, oh yo, ben je hier ook? Oh, kom lekker zitten, man. Maar hoe verwacht je dat hij gaat reageren? Nou, ik denk wel dat hij blij is. Ik denk wel dat hij echt denkt van, what the fuck is dit? En ik denk dat hij het wel heel erg leuk vindt. Het is vindt. Gewoon een mindfuck toch, als mensen ineens op je afkomen lopen in het buiten. Ja, maar dat is gewoon leuk. Het is gewoon heel, je verwacht het niet. Maar goed, we zijn er bijna. Oké, we zijn nu op het pleintje en ergens hier zit de bar. Het heet Stereo 18. Het moet hier ergens zijn. Zo jongens, nu ben ik wel echt zenuwachtig hoor. Oh, oh. Gaat het niet? Ja, daar bij die rode letters. Oké, top jongens, het is hier. We gaan naar binnen, Eerst een QR, dat je niet straks in de rij staat, want het is niet van de buiten. Ja, oké. We staan hier eigenlijk nu buiten te wachten, want ja, ze zijn binnen in een soort van balletje club. En dat is niet helemaal lekker om te filmen, dus ik heb nu tegen Ode gezegd, kom naar buiten en doe alsof je naar een andere club gaat, of dat je naar huis gaat. En dan gaan we hem hier ergens op het plein gaan we gewoon verrassen. Oh, daar is hij. We moeten even... Maatje. We moeten even een goede planning maken. Gaan we hem naar buiten halen? Gaan we naar binnen nou, halen? Nou, ik denk buiten, want zeg maar binnen is het en wat donkerder. Dus ik zeg, naar buiten, net... Binnen is wel grotere surprise. Ja, maar blijf, wil je nog lang blijven? Want zeg maar, anders kan je zeggen... Kijk, anders... Film Jantje even. Jantje heeft zijn enkel gebroken. Ah, Jantje op de krukken. Ah, dat is vervelend voor Jantje. Gio je fans. Nee, maar ik denk dat het beste is dat het buiten is. Hi man, ik ben Jan. Vincent. Vincent. Doe hem buiten. Zo dom, jij hebt fans in Barcelona. Ja bro, je weet toch. Ik ben internationaal. Je ziet het. Je weet toch, we gaan binnenkort deze dagen internationaal. Nee, ik zag al, ze liepen langs. En ik zag zo, hè? Is dat nou Gio? Nee, dat was wel lekker man. Ik bedoel, dit moet je even wiepen. Echt hè, maar dan gaan we rechts en hoeven. Yo! Fuck off! Barcelona! Fuck ouwe! What the fuck? Schrok je? Nee! Oh, ik heb zo erg mijn best gedaan om jou voor de gek te houden, jongen. No. Maar we zijn ook in Barcelona en ik hoor we hebben vanavond tickets om eruit te gaan. Hey! Oh, hij komt ook veel te van. Hey Koen! Hey Koen! Hoe is je maat? Hey, dankjewel. Hij is ook, hij snapt dat ook niet. Ik heb zoveel meer doen. Ben je blij? Alles verwacht. Ja, ik vind het fucking leuk, maar ik had niet verwacht. Echt niet. Maar wij stonden in die steeg en jij keek, dus ik dacht... Nee, kut. Straks gaan we doen ook. Ik wist het niet. Maar Koen... Koen die komt ook echt aanlopen en Koen is zo... Huh? Vanaf moment 1 ik in je gezicht, ja. Je kan zo'n hoekje dan kut. Maat, holy shit, hoor. Zo erg schakelijk, ik snap er geen kut van. Maar we zijn er. Vanaf moment 1 dat ik hier in die bar was. Ben je hier aangekomen? Net, we kwamen om 9:15 aan. Maar dit is echt al... Maar waar slapen jullie? In een hotel. Maar luister, vanaf moment 1 dat jij hier kwam, wilden die gasten... Maar los daarvan... Dat jij hier was, wilden zij weg. We gaan nu terug naar binnen. Maar jij zei het. Hé, maar luister. Hij zegt, we komen nu naar binnen. Ja, jongens. We gaan nu naar binnen. We gaan nu terug. Smoke. Yeah, smoke. Ja, hier. Do you have a light? We gaan nu binnen. Hey. Je hebt gelijk in Barcelona fans. Ja, natuurlijk. We gaan naar binnen. No, we don't have a lighter. Nee. Het is gelukt. Nooit je vrienden verrassen. Nooit doen. Nooit doen. Het werkt meestal niet, maar... Het is wel gelukt, hè,
Jongens, ik denk dat we zijn geslaagd. Het is goed gegaan en Ruben is blij. Dit was wel een leuke reactie. Ja, je schrok gewoon. Natuurlijk! Nou, top jongens. Maar we zijn in Barcelona en we gaan vanavond uit. Dus we gaan nu het barretje in en we gaan zuipen. Maar Ruben, heb je enig idee? Of heb je één moment gedacht van oké, okay, ik heb het door? Serieus? Sta stil. Ik heb echt serieus niks door gehad. Ja, maar... Ode zegt tegen mij van, joh, we moeten heel veel wachten hier. Er komen een paar Belgische vrienden van mij aan. Ik zo, oké, prima, we wachten wel even. Dus we lopen uiteindelijk wel weg, zonder die Belgische vrienden. Lopen loodjes steeg en opeens kom jij eraan. Maar je schrok ook, het was ook echt dit zo. Je rende ook gelijk weg. Maar de camera op zo in je gezicht. Ja, maar Niek had het bijna verneukt met uit eten gaan. Want toen zei hij nog van, jij en Gio zouden toch ook gaan? Toen zei ik toch niet zo. Weet je hoe het komt? Als je gewoon opeens iets ziet wat je niet herkent, op het moment... ik iets verwacht, zeg maar. Ik verwacht jullie gewoon niet. Gewoon niet. Nee, maar niet, daarom zeg maar, is het ook altijd fucking chill. Wij dachten ook van, ja, moet wel goed komen. Want zeg maar, jij verwacht toch niet dat wij hier opeens zijn. Nee, ik hou mijn bek wel. Zeg maar, ik had jou niet verwacht. Hè? Jongetje. Deze ook niet. Kom, jongens, we gaan door. Gezellig. Leuk, hè? Gezellig, hey, maar ik dacht dat we in Barcelona waren. Dit is toch de Arc de Triomphe? Yes, era. Nee, jongens, wat leuk. We lopen hier op een soort van groot plein. Maar dit lijkt wel op de Arc de Triomphe. Ik vind het zo raar dat jij hier bent. Echt serieus, het is zo fucking... Maar wel leuk dat ik er ben. Natuurlijk is het leuk, maar kijk... En we gaan vanavond lekker uit. Jij bent zo geheimzinnig al de hele tijd en ik had eigenlijk niks door. Maar ook weer wel. Die mannetjes die het bier komen aanbieden. Ja, koop wel dan. Nee, ik wil niks. No, thank you. Thank you. Nee, dit is... ik weet niet... Wat is het eigenlijk voor gebouw? Nee, maar serieus, Finn, ik had echt niks door. Echt serieus, ik had niks door. Nou, goed zo. Echt en dat niks. Was ook precies de bedoeling. Een hele goede morgen. Gisteren heb ik geen shotje opgenomen dat ik... eigenlijk nadat we op het plein zijn geweest, heb ik eigenlijk niks meer gefilmd. We zijn daarna uit geweest en dit is het resultaat. Bro, er staan echt 3 legends op mijn scherm gewoon. Legend 1, uiteraard. Dat ben ik zelf. Legend 2, Snies. En Legend 3 is de Driffo, man, bro. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou... Wij hebben een hele leuke avond gehad. Ruben was super verrast. En Koen ook. Ik snap er helemaal niks van. Maar goed. Vond je het nou een leuke video? Laat dan een blauw duimpje achter. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. En dan spreek ik jullie later. En doe de goed aan Snippersnies. Oh, doe ook de goed aan Snippersnies. Later.